2, 1. Dit ging vroeger ook wel heel wel, maar ze het nou zadien dat het boeten kan en dat vrij traind worden kan. Dit werkt, dat ga ik al langs jongen. Ja, en dat is eigenlijk tijdens de nijbouw al, dat de jeugd hier maximaal gebruik maken, al tijdens de bouw van het park, van de fitnesstoestel. Dat is heel mooi om te zien. Maar zelfs oude mensen, 64 plus, 70 plus, je hebt allemaal toestellen nu proberen, dus dat is echt heel mooi om te zien. Allemaal zwaar leert echt zien dat ze een dwarf met krieg binnen. Ik kom hier geregeld, ook een dagje in het dwarfswest, nou hier weer. En ik ben een groot voorstander van boeten doorsport. Nou, dit is zelf hartstikke mooi. Dat ze niet best zijn, zeker als ze dat ze dus in de gymlijst die boeten doormaken en dan kunnen ze hier mooi een gerak krijgen. Het is echt prachtig om te zien hoe ze ervan genieten. Ja, en het is de eerste in wat is Friesland, zo'n park? Er zijn wel meer van die parken, steeds, maar Saarduin bij sportparken en bij de Squalen hebben we het nog net. Maar het initiatief van deze, dat ze eerst vanuit het lezenpaard naar een andere vorm gaan is, gaat hartstikke goed uitpakt. Nou, je zult nou wel universeel wel wat weer hebben.